Er is veel veranderd sinds Taylor de baas is geworden. Een andere nerd verscheen in de gevangenis en zelfs een nieuwe bewaker. Maar wat een onverwachte gast. Speelde een grap op de jongens? Hij heeft het niet gedaan. Ken je ze? Nee, ook de eerste keer. Zie je nu wel, ik ben niet schuldig. Dat is een raar gevoel voor humor. Handen omhoog, criminelen. Snel wassen. Het poeder zit in de ogen. Heb medelijden, vreemdelingen. Einde van de glamour. Dek je, baas. 2-1 hier. Ik geef het op. De beste schietbaan. Deze lach komt me bekend voor. Laat me eens kijken. Ik had hun gezichten moeten filmen. Tijd om te openen, dames. Oeps, gedeclassificeerd. Goed je te zien, Mike. Ik ben nu een ervaren mycosaur. Wauw, de meiden zijn terug. Ik zal mezelf een beetje opfleuren. Ontmoet me, mijn lief. Waarom sta je daar maar? Weg met dat masker. Ja, nogal onhandig. Die ondeugende krullen van jou. Je kunt het beter zelf doen. Geef me de sleutels, kapper. Eén momentje. Alles veilig en wel. Ik zie het. Ik ga weg. Mary, wil je me vertellen waar je Jacqueline kwijt bent? Bijna vergeten. Ze vroeg me om dit aan jou te geven. Het spijt me. Ik heb een aanwijzing nodig. Wat is er aan de hand? Je vriendin heeft steun nodig. Voelen jullie ook allemaal het droevige aura? Slecht nieuws in de brief, maat. Nu komen we er wel achter. Lieve Taylor, ik heb over ons nagedacht. Het heeft geen zin om het uit te stellen. Laten we het doen. We waren goed samen. Maar deze relatie heeft geen toekomst. Een bewaker hoort niet van een gevangene te houden. Tot ziens. Hoogachtend, Jacqueline. En een klein snufje genegenheid op het einde. De date wacht. Na jou, mijn gruwel der criminelen. PS, je haar rokt. Geen spieren? Kun je dat voorstellen? Het komt wel goed, dat beloof ik. Oh, liefde is een leugen. Het nieuwe management zal je niet waarderen. Laten we je terugbrengen naar de cel. De kampioen trekt zich terug in zijn hol. Dus dit is mijn lot. Voor altijd samenleven met een nerd. Bibliotheekgeurende gel is een explosie. Hé, dat is mijn plek. Herhaal, bedweter. Ik heb het door elkaar gehaald, denk ik. Ik heb me niet goed gewassen. Ik ga gewoon nog eens, voor de zekerheid. Eindelijk. Niets extra's in het kantoor, behalve die blije gezichten. Arme kerel, de laatste liefdevolle blik. Mijn leven is zinloos. Hier is je foto, Taylor. Als je afscheid wil nemen van het verleden. Wat als ik dat niet kan? Ik zal het niet moe worden haar te missen. Kom terug, schat. Dan geef ik je mijn favoriete expander. Kon Jacqueline zich voorstellen dat de gevangenis snel zonder water zou komen te zitten door haar? Maar de atleet kan het minstens een week uithouden op zijn eigen bittere tranen. Terwijl je weg was, hebben Dan en ik de moeilijkste opdracht opgelost. Recht op de vloer. Koeren? Tortelduifjes? En ik kan me alleen mijn prachtige blauwharige muze herinneren. Het politieuniform past haar zo goed. Nauwelijks de tranen weggewassen. Ben je echt hier? Wat is er, sportman? Ach, schat. Ik laat je nergens anders heen gaan. Jacqueline is veel afgevallen toen ze weg was. Hallucinaties door verdriet. De bodem bereikt. De brillen hebben een wetenschapsfeestje en ik heb geen energie om het te verpesten. Laat ze maar plezier maken, want ik ben verdoemd. Een sterke man kan elke tijd apart doorstaan. Je charmes hebben geen macht in mijn cel. Probeer maar eens je mooie neus in deze gevangenis te steken. Bereikt het stadium van zelfvertrouwen. Luister, Taylor. Ik word alleen oud. Waarom zo verdrietig? We hebben nog zoveel voor ons. Stel je voor hoe jij en ik zullen feesten tot het krieken van de dag. Nou, een leuke gedachte. Niet zeker, Mike. Het lijkt erop dat jij de meester bent van epische fataliteiten. Ja.
Ik ben vervuld van vreugde. Kom op, bewegen. Alle fans zijn al hier. Wat zeg je, Mary? Coole muziek? Taylor blaast de dansvloer op. Onthoud mijn bewegingen, meisjes. Ik kan jullie handen niet zien. Ik kan helemaal niets zien. Is Jacqueline ook aan het feesten? Bereid de golf, bro. Ik ben de heerser van het water. Laten we samen de kneepjes leren, Aquaboy. De zee heeft de kleur van Jacqueline's krullen. En we lopen weg in de zonsondergang. Oké, we dromen later wel. Als verdriet me niet eerst te pakken krijgt, ik bel je morgen terug. Nog steeds lijdende aan liefde. Arm ding. Tijd voor extreme maatregelen. De persoonlijke dossiers van de vrouwen. Hebbes! De gevangeniskoppelaarster is op een missie. Een nieuw meisje kan je verdriet verlichten. Enige opties? Ik dacht dat je het nooit zou vragen. Kandidaten voor elke smaak. Bijvoorbeeld Lucy. Zeer begaafd. Of Julia. At een bankkluis op. En ik dan? Niet nu, Bril. We zijn bezig. Maar dat is mijn kooi. Goed, je laatste waarschuwing. Ik ben zo smerig vandaag. Waarom neem je geen douche? Volgende, in de naam van proteïne. Face-to-face afspraakjes nodig. Ik heb een slecht gevoel. Maar in ieder geval een comfortabele stoel en geen tralies meer. Het interieur is smerig. Laten we nu een selfie nemen. Hé, hij moet de ware zijn. Foto voor het geheugen. Wacht eens even. Gevangeniskaas. Wat een zicht. Hallo, ik hoor niets. Neem de telefoon op. Moet ik dit ding nemen? Geen probleem. Lachen voor de vogel. Oh, een oorapparaat? Stuur hulp. De man is crimineel knap. Wat? Ik heb het. Leuk. Niet geschreven in begint. Toch, jongens? Taylor, niet die. Wil je wat roddels horen? Oh, het snoer verstikt me. Maar ik ben in orde. Die meid is gek. Breng me de volgende. Doe gewoon normaal. Hallo? Hey. Zo'n ongewone date. Je mag me Maggie noemen. Hou je van studeren? Nou ja, wat dacht je van sport? Ik snap het. Wat is dat voor boek? Daar staan de laatste wetenschappelijke ontdekkingen in. Weet je, warm water weegt meer dan koud water. Laten we nu eens uitrekenen hoeveel ik zal wegen met de badkuip. Weer een nerd zonder mijn toestemming. De kandidaat Rox. Rustig, stout. Volgende. Breng haar binnen. Het is moeilijker dan ik dacht. Ben je hier al een tijdje, schatje? Ja, nieuwsgierig. In het begin was ik de gevangenischef en controleerde de biceps. Wow, jij bent een echte leider. En dan zeg ik, laten we een eenhoorn roepen. Snap je de grap? Wat een grappenmaker. Ik kan het niet, mijn buik doet pijn van een lachen. Eeuw, ik heb plots buikpijn. Alweer een mislukking, mijn ideeën raken op. Terwijl de gevangenis zoet slaapt, heeft iemand een sneeuwplan voor Taylor. Zijn laatste redmiddel. Goedemorgen, atleet. Ah, gevangenis in brand. Onderste bovenplank, nu. Padvinder Mike is altijd klaar. Ik had niet verwacht dat ik de wetten van de fysica zou overwinnen. 25 push-ups, onmiddellijk uitvoeren. Ja, baas. Ga naar de oefening. Doe het, snel. Kom op, sportman. Geen pauzes aan de slag. Laat me een macho zien. Waarom sprong je op? Zero Mercy training is begonnen. Wat ga je doen als ik struikel en val, hè? Zwijg, stop met zeuren en ren sneller. Woef, laat me even op adem komen. Hou je vast, dat is ons touwtrekken. Ik zal opstaan tegen het meisje. Maar mevrouw Collins laat onze atleet geen enkele kans. Uh-oh, ik had het mis. En waar heb je zoveel vreedheid vandaan, baas? Ik ben Hercules. En een of ander blauw wrak zal me niet stoppen. Tyrannie in volle bloei. Workout. En één. Doorgaan. Dus de gevoelens zijn nog niet vervaagd? Taylor, geef me een seconde alsjeblieft. Dat is voor jou. Jacqueline? Ik ga weg. Wat moet ik doen? Het neemt al mijn krachten.
weiger de oproep. De sport wacht. Geen woord gezegd? De man is echt beledigd. Vrienden, zouden jullie vergeven als jullie in Taylor's plaats waren? Schrijf het in de comments.